Hallo reviewvrienden. Hoe is het met jullie? Met mij gaat het goed. Ik heb het wel druk. Ik heb opeens een druk leven. Dat had ik nooit verwacht. Dat was ook nooit de bedoeling geweest. Maar goed, je hoort mij niet zeuren. Ik heb ook wel tijden gehad dat ik geen reet te doen. Toen had ik echt geen reet te doen. Had de dag ook niet echt snel hoor, kan ik je vertellen. Nou ja. Wat zit er onder het douche? Wat heeft ons dat een beetje opgestuurd? Laten wij gaan kijken. Ik ben zo benieuwd. Oh echt? Ja echt. Oh echt? Ja echt. Oh jee. Ja jee. Oh echt. Ja ja. Ja, mooi. Ach. Oh, koelbest drinken. Koelbest drinken. Drink jij koelbest? Nou, ik dronk koelbest. En waarom drink ik het niet meer? Zoals jullie weten heb ik een probleem. Ik heb een probleem. En dat is niet alleen dat ik bij cement kalend. Maar ook omdat ik word heel snel dik. Ik kom al aan van een pak magere yoghurt. En dat is natuurlijk niet helemaal waar. Want ik drink gewoon te veel bier en eet te veel gehaktballen. Maar daar gaat het niet om. Ik dronk dus uit voorzorg om toch gezond door het leven te gaan. Koelbest. Want dan dacht ik, nou, toch je fruitjes binnen en je vitamintjes en je vezeltjes. En toen bleek dus dat je net zo goed een kilo suiker op kunt kouwen als je dit drinkt. Dus daarom heb ik het ook niet gekocht. Maar kijk eens wat we hier hebben. Achmedje is even aan het winkelen geweest bij de firma Koelbest. Hartstikke leuk. Wat hebben we hier? Ja, mango dream. Dat is dus koelbest met mango en sinaasappel, dat staat erop. We keep it cool, you get the best. En deze is best in de test. Nou, dat rijmt allemaal hartstikke leuk. Ik ga gelijk naar de suikers. Let op. Want er staat dus op, no sugar, 100% fruit, source of vitamin C. Ofwel is het de vitamine C in. Goed. Suikers. 10,5 gram. No sugar. Edit staat eronder. Wat zit erin? 10,5 gram suiker. Ja, op 100 milliliter. Dat is nogal wat. Kijk, no sugars added. Prima, dat betekent dus dat je niet een schep suiker erbij hebt geflikkerd. Maar dat betekent niet no sugar, wat je heel groot ziet. Er zit zoveel fructose, zal het zijn, in ieder geval fruitsuiker neem ik aan, dat... dat je er nog steeds hartstikke dik van wordt. Maar wat zit er daar precies in? Ik ga even opzoeken. Appel, sinaasappel. Oh, appel. Is er helemaal geen appel bij? Nou goed. Mango, witte druif en citroen. Ja, uit concentraat dan, hè? Ja, dat is een concentraat. En dan miet er ze water bij dan. Maar helemaal goed. Maar ik koop mango en ik krijg witte druif, citroen, en appel. Nou ja, dat zal allemaal wel. Oh, dat is helemaal gezellig. Tropical. Allemaal tropische fruitjes. No sugar added. Ja, dat weten we nu wel. Waar gaan we hier hebben over de suikers? De suikers. 19,2 gram per 100 milliliter. Oh nee, dat is niet waar. 9,6 gram. Wat zit hierin? Nou, het is niet te geloven. Sinaasappel, appel, peer, kiwi, persik, ananas, guave, lychee, banaan, passievrucht. De hele duvel en zijn oude moer. Dan hebben we hier, nou, de peer zelf. Kijk, hoppatee, peertje. Peer, ook 11,9 gram suiker per 100 milliliter. En wat zit hierin? Witte druif, peer. Je kan ervan uitgaan dat ze dus met witte druif en appel alle smaken al heel maken. En dan pleuren ze er een beetje iets nieuws bij. En we hebben hier de passion fruit heaven. The passion fruit heaven. I'm living in the passion fruit heaven. The passion fruit heaven. Oh boy, oh boy, oh boy. Ik hoop nooit in mijn hele leven in de passion fruit heaven te komen. Want ik heb namelijk een hekel aan passievrucht. Ik vind passievrucht een vervelend vrucht. Want het is alleen maar zuur, pitjes, scherp randje, gezeik, onnodig. Het was echt een onnodig fruitje. Dat had niet gehoeven. Maar goed. De passion fruit heaven, even kijken, passion fruit heaven, 10,8 gram suiker per 100 milliliter en wat zit erin, het is niet te geloven. Ja hoor, witte druif, appel en maar 13% passievrucht. Ik had het afgezworen vanwege de suikers,
Maar als Ahmed zegt dat ik ze moet testen, dan heb ik er zin in. Want ik vind het namelijk niet vies. Koude vruchtensappen vind ik helemaal niet vies. Dus dan gaan we gewoon lekker drinken, toch? Ja, toch? Niet dan? Zeker. Mooi. Hop, glaasjes. En dan gaan we in schenken. Even schudden, want dat is altijd fijn om te doen. Mango ziet eruit als, weet ik veel, het zwart oranje. Hartstikke mooi. De vraag is natuurlijk, wat voor kleur is een halve fruitschaal? Ik ben benieuwd. En het is... Nou, ook oranje. De peer. Ja, maar goed, er zit overal eigenlijk hetzelfde in. Dus dat zal dan ook wel weer oranje zijn. Nee, dat is niet oranje. En dan heb je hier een passievrucht. Met van alles en nog wat en een beetje passievrucht. En die is dus ook oranje. Nou, hartstikke leuk, firma. Cool best. You keep it cool. En wie kent de best? Ik begin met de peer. Peerdrank. Hoor je dat? Perfect. Perfect. Hartstikke leuke woordspeling. Ja, weet je wat het raar is? Ik hou van perensap. Want ik vind perensap, ja, gewoon heel lekker. En dit smaakt dus heel erg naar perensap. En er zit bijna geen peer in. Ja, 28%. Voor de rest is het witte druif en appel. Dus witte druif en appel, dat doet helemaal niks. Je doet er een beetje peer bij. Hoppelevop, zet op de stop. Perensap. Ik vond hem lekker. De passion fruit heaven. Ja, dat wordt moeilijk. Oh, oh. Alleen de geur al. De geur. Smaakt ook volledig naar passievrucht, terwijl er bijna geen passievrucht zit. Ja, ik hou niet van passievrucht. Wat is dat toch een vieze chemische smaak, zeg. Het is toch wat verdikke net of je een accu aan het leeg drinken bent. Nee, dat vind ik echt verschrikkelijk. Wat is dat toch met dat passievrucht? Iedere keer hetzelfde gesodemieter. Nou, dan hebben we hier een tropical. Tropical, 10 keer vitamins. 100%. 3 per glas. 100% 3 per glas. Wat de hel is 3 per glas? Nou, het is allemaal wel. Tropical. Nou, ja, hier kan je geen vrucht ontdekken. Maar het is niet dat het naar één heel vrucht heel erg smaakt. Dit smaakt gewoon naar een heel ratje toe aan vruchten. Ja, wat kan ik ervan zeggen? Is het lekker? Ik vind het zeker niet vies. Ik vind het ook niet echt super gillend, helemaal toppie lekker hoor. Als ik heel eerlijk ben. En last but not least. Mango Dream. Mango Dream. Kijk, bij mango gaat het als volgt. Of mango is verschrikkelijk lekker. Of mango is verschrikkelijk goor. Mango kan een beetje medicinaal proeven. Of mango kan proeven naar een zo'n lekkere natte kledder van een mango. Die net de boom kukelt. Een beetje koud is. Terwijl jij het hartstikke warm hebt en dorstig bent. Maar goed, we gaan het testen. Ja. Ja, dat zijn we hier toch aan het doen, stel je zo aan. De Mango Dream is heerlijk. Die vind ik lekker, zeg. Lekker zoet, niet te zoet. Niet te mango. Wel mango genoeg. Nou, daar ben ik blij mee. Leuk. Tijd voor de cijfertjes. Voor de pakken Cool Best. Ik heb even te schierlijk al die koude drankjes gedronken, heb ik het gevoel. Enfin, ja, de passie heffen is wat mij betreft een passievloed hel. Passievrucht is niet tevreden. Daar moet je ook helemaal geen drank van maken. Dat is zonde, had je niet hoeven doen. Als je die er gewoon uit had gehouden, dan was het gewoon een prima drankje geweest. Maar ja, die krijgt gewoon een 4, want die is in mijn ogen gewoon niet zo'n bunkeren, ja. De Vita D voor alles en nog wat tropical hub Valdiré is lekker. Ik vind geen hoofdvlieger, maar is lekker. Ik krijg een sessie. De peer is een bijzonder geval, want er zit bijna geen peer in en smaakt 100% naar peer. En ik hou van peer. Ik hou van koude perendrank. Ja, daar hou ik van. Ja, weet ik veel waarom.
Dus de peer is al 7 waard hoor. Lekker, lekker. Heerlijk. En de absolute winnaar is de Mango Dream. Ik heb nog nooit gedroomd over mango's. Ja, het zou toch ook heel raar zijn als je op een gegeven moment wakker wordt en je denkt, de hele nacht van mango's liggen dromen. Maar goed, hier is een ding. Hij smaakt perfect. Genoeg mango, niet te veel mango. En dan een lekkere, zoete, frisse mango smaak in plaats van dat je denkt, nou, dat lijkt wel chemie. Dus hier ben ik heel erg blij mee. Deze is ook lekker, die krijgt van mij een 8. Nou, zijn we blij? Ja, we zijn tevreden. Zo is het goed. Nou, dag!